De Roosendaalse tattookoning Pedro van der Bliek is overleden. De kunstenaar die zichzelf Don Pedro noemde had een eigen tattoo studio aan de markt en later aan de boulevard in Roosendaal. Veel klanten kwamen voor zijn tattoos die waren gebaseerd op de Nieuw-Zeelandse Maori cultuur. Don Pedro is 45 jaar geworden. Hij wordt zaterdag begraven.